Hoi, ik ben Leon Hofwijk, 49 jaar, al 30,5 jaar werkzaam bij de firma Laudi. Ik ben hier uitvoerder op dit project, op de 5 koppen. Ik restaureer onder andere kerken, kastelen, kerkhoven, boerderijen en ja, nu dan de walmuren van de 5 koppen. Mijn opdracht dit project is het restaureren van de walmuur, de natuurstenen blokken en van het rondeel en de nieuwe invulling van het rondeel. Het lastigste aan deze klus is dat in principe, ja, je weet nooit wat je tegenkomt. Iedere dag is anders. En het is natuurlijk een heel belangrijk project voor de gemeente Maastricht. Er zijn niet meer zoveel walmuren. Dit is ja een uitzonderlijke situatie dat inderdaad die bres is ontstaan, de instorting. We hebben daar inderdaad ook ja, meer onderzoek kunnen doen en is er gedaan. Meer van de historie kunnen blootleggen van de walmuur en van het rondeel. Tevens zijn er ook de materialen wat zijn toegepast vroeger. Als je gaat demonteren weet je in principe nooit wat je tegenkomt. Ja, iedere dag is eigenlijk anders en nieuw. Ieder project is eigenlijk bijzonder. Als je nou een kerk restaureert, of deze walmuur of zelfs een graf bijvoorbeeld restaureert. Ieder object heeft zijn eigen aandacht nodig. Nu zitten we hier natuurlijk ook met veel media-aandacht. We zitten midden in de stad. Het is wat dat betreft ook dus deze manier waarop dit gebeurt zeg maar, is in principe een speciale manier. En de logistiek is natuurlijk ook speciaal op dit project. We hebben een hele vijver gedempt om stellingen te kunnen plaatsen. We hebben ongeveer 2.500 blokken, natuursteenblokken, wat in de stellingen worden opgeslagen. Ieder met een eigen code. De rekken hebben een eigen nummer. Iedere laag van het rek heeft een eigen nummer. We werken met 2 bouwkranen op dit moment. Om toch de trein vloeiend te laten lopen, zeg maar, dat alles achter elkaar netjes loopt. In principe ben ik wel tevreden over de werkzaamheden lopen. Alleen het weer, dat hebben we natuurlijk niet in de hand. Er zijn werkzaamheden zoals het terugplaatsen van de natuursteenblokken. Die hebben in principe droog weer nodig. Op het moment dat het gaat regenen, nemen de stenen zeg maar, geen vocht op vanuit de specie en gaan de stenen zeg maar, gaan drijven, ondanks het gewicht van de blokken. Dus dat bemoeilijkt het wel een beetje, maar het is wel, we doen ons best. We bouwen tenten, we hebben parasols voor de hitte, want dat is natuurlijk ook een dingetje. Op het moment dat het te warm is, dan staan de jongens tegen de muur te werken wat tegen de 40 graden warm is. Dat is ook geen pretje. We zijn nu bezig aan de cortinemuur met het terugplaatsen van de blokken. De invulling zijn we ook begonnen van het rondeel. De boorpalen zijn we vandaag gestart. En aansluitend als de cortinemuur klaar is met de natuursteenblokken, beginnen we aan de buitenzijde van de natuursteenblokken van dit rondeel. Einde van dit jaar is de oplevering voorzien. Ik ben tevreden als de werkzaamheden zonder ongelukken of incidenten zijn verlopen. En als het werk kwalitatief hoogstaand is en we allemaal tevreden en trots kunnen zijn op het werk wat we samen als team, samen met de opdrachtgever en onderaannemers en onze eigen mensen het uiteraard natuurlijk ook, tot een mooi resultaat hebben afgerond.